He will never understand what's going on here. But okay, we did get finished now. We did get finished now. Now we're back. And this man is getting ready to fuck us all up. You see that shit? That is yeah, that is Goten getting ready to fuck us up. You see that? Goku. Super Saiyan level 4, makkelijk. Shiba Shiba. Nee, dat recht. Waar is die drank, jullie? No, hij zoekt ook moslim shot. Oké, en vieze shot is eigenlijk wat die klaar gegooid heeft, mij niet. Ja, je was wat. Nou, gooi koring dan maar. En is. Wat zeg je, als je daarom, die mannen je gevoed daarom. Kijk, ik heb de oosten aan gehad. Ik word ook zien, de hand is maar vanavond. In elk geval en zo aan. Mijn compliment aan die Brian, uitstekend. Uitstekend in onderwijs. Als ik jullie kan wijzen, hij is nou. Een goede vriendschap. We gaan nooit om te brengen. Onze detective, altijd. Hij heeft mij gevangen gehad. Ik denk dat hij me gevangen stip gehad. Ja, ik ben toch eens aan stip gehad. Hij is gearresteerd. Ja, hij is gearresteerd. Ja, hij is gearresteerd. Hij is gearresteerd, maar ik zeg te laat op. Hij is de kapitein. Ja, hij is gearresteerd en te laat op. Veel drugtrafficking. Ik ga hulle nog opwakken als ik tijd krijg. Wat oké? Ons los hulle van hem. Ons los hulle van hem. lieflijke aan. Was lieflijke aan. Weet jullie wat is zo funny? Dat is een lieflijke aan. Die Masterpie dink is klaar met ons. Ons is weer wat klaar met ons. Master P! Ons is weer met Masterpie. Master P! Nee, wat is een master? Je ziet master. Ons is weer wat klaar met ons. Om aan, dit is ook weer wat klaar. Hij moet nog weer hoe het voel om gehitst te worden. Nee? Zo, die aan. So guys, kijk, ik is obviously 10% van mezelf. Ik heb het niet gemaakt, ik is helemaal besopen. Zeg van mijn mensen, zien jullie omstaan? Zien jullie omstaan? Voor wat? Zien jullie wat ik zie omstaan? Guys, ik heb het helemaal niet gemaakt en zo aan. So, mijn boodschap aan jullie, stay away from alcohol. En zo aan. Anders dat jage alcohol. Anders de dag. Anders de dag niet alcohol. But yeah guys, once again, kijk, die was een awesome evening. EVM. Met andere woorden, je creëert totale nieuwe woorden. Zodra je andere dingen influence. So met andere woorden, de vaders van die taal was helemaal gezet. Toen hulle met woorden opgekomen het voor die taal en zo aan. So vanavond kreeg ze een nieuwe woord EVM. Nou EVM sê ons soms is 'n tyd tussen evening en nacht. As EVM. So julle wat nog bezig is om te praten in EVM, wees versigtig. En zo aan. Ek sien my oor is net half wat oop. As my observation en so aan. But guys, ek appreciate die guys. Hulle het regtig my laat baie spesiaal voel vandag en so aan. Al moes ek nou met 'n miniskirt in die straat op en af. But ja, Hij heeft nogal proud gelijk op hij ek hoor. appreciate die manne. Hij heeft proud gelijk op hij. Ek kan me sê help as julle naar is en my bene sexy is. En so aan, so, but ja guys, ek is so bly ek het 'n besluit gemaak om dit te sê. Want dit is nie 'n goeie ding nie. En so aan, but Zij busy voor jou nie? soos ek sê, ek is grateful. Nee, zij busy voor jou. Ek is grateful, die manne het 'n bietjie water en wyn verander en so aan, so ons te blye tyd vanaand ouens. En so aan. So wat met my next shot coke mos nie? Ja nee, ons gaan nou zeker maken, hij drinkt niet die beste, ram en coke. Guys, kan iemand wie naby hierdie location is net my kom rescue asseblief? Terwyl ek nog op twee bene kan staan.
Okay. Net hoe hy op Maar ja, die is my vriende en ek het 'n awesome man. Awesome. Ek dink ons het 'n awesome tyd gehad wat ons die geldkollega ook regtig baie dankie aan al die mense wat uitgereik het, regtig. Baie naby in 1.5 rand. Kyk jy mense wat jou totaal nie ken nie wat vir jou iets gee. Hulle voel daarom net die man is besig om homself in 'n kluis toe te sluit. Ek het nou wel 'n bietjie gevoel ek word verkoop. Die was 'n mynpomp. Maar hy elke keer hy die sente gekom collect en so aan. But ons gaan ook die res van die span. Hulle was net so by. Hulle was net so by en so aan. Net so gevaarlik. En ek het lekker geëet. As hulle nie gevaarliker as ons is nie. Kyk, hy sê man, Nangu tet number 1, Nangu tet number 2, Nangu tet number 3. Hoe sê hulle wat is die toets? Dat ek vol gehad hier reg op. Okay. Nee, maar ons gaan nou kyk man. Loop op die midlyn. Hoekom skyn hulle? Kyk jy, hou die glas in die hand dan loop jy soos hy. Terwyl jy try om te drink. Ek wil 'n glas kop. As jy glas agter jou. Ons nee, ek moet sien nog wel die goed. Jy moet nou sluk, né? Sluk hy, hoor. Nee. Sluk hy, hoor. Man, ek weet Terwyl jy loop, ek weet nie wie gaan my oor die druppel dra vandag. sluk hy, hoor, terwyl jy loop. Ek gaan maak nie. Sluk hy, hoor, terwyl jy loop. Sluk, vat 'n sluk. En dan loop jy weer. Kom nou. Kom ons kyk net die lyn loop. Elke stapie moet jy 'n sluk vat. Vat hy nog 'n step. Dit is 'n gewone drank wat ons almal drink. Step en 'n shot. There we go. And ready when you are? Nog 'n shot. Jy kan nou 'n shot vat. Jy kan jou hand in jou sak sit. So balance. Ja, nee, is reg. Jy's op pad. Jy's halfway verby. Ek is bly dra sy 7 Die drink op. Ek sal like om te sien hy glas raak leeg, jy weet, as hy glas net kan leeg raak, jy weet, dan weet ons jy's actually besig om te progress. Want die kom vinniger hy by die weerlyn. So, wie steps verder by hom Dit van? mag ons letterlik vir ons. Nee, maar jy het nou net gechou, so jy kan follow sien. Jy moet eintlik nou hy so. Ek het letterlik nie collect in my mag. Jy moet toilet toe ook gaan. Down. Maar sê wie dan wanneer jy dit doen? Nee, jy maak progress. Maar die glas man, die dop raak nie leeg man. As hy Hy moet leeg raak. nou weer babas is te gaan squeeze. Ek nou weer Die wil gewoon ja. ja, like Check out of the box, yes, nee. Waar dink julle, die mense like kaksoek. Maar dink julle hy is regtig goed daai? Hy drink hier regtig. Ons dan nou? Hy speel met die glas man. Hy moet regtig drink. Nog een afloop. Hy het tyd om jokes te maak. Ek dink hy moet net glas vasmaak aan hom hand. Because dit gebeur net nie. Soos ek wil hê dit moet gebeur. Verstaan jy? Dit moet gebeur soos ek wil hê dit moet Dis gebeur. die plan nou. Hy gelaat hy gaan nou weer af en af loop. Maar as hy onder kom om in 'n glas lieg is. Ja. Daai is 'n kwaai. Ek wag goed. Okay. As fyn ek hom Hy nou al reg, hy wat die man sê. Ek het voice daai. Regter met haar, hy gaan ons. Jy het die voice. Wat ek vir jou kan sê is dat jy actively waste. Moet wees. Stop wasting our drinks. Sies. Jy kan hy wou nou doen, maar jou eie glas moet leeg is as hy hier kom. As hy hier kom en is leeg, wat gaan ons maak, Jens? Wat is straf? Ek wil net weet. Ek moet nou beet eet. Moet 'n straf is man. Moet 'n straf is. Nee, wat 'n been Hy eet. straf as hy nie leeg is nie. As hy nie leeg is nie, ja. Dan gaan hulle straf. Ja, is hou straf as die glas nie leeg is by die tyd wat jy hier Kan kom. ons vir die die pastoor word. Dat ek genade nie. Die pastoor is op die om jou te straf. Genade kom agterna. Amen. Doen maar jy stel jou dom.
Ja, maak zeker, jij doet wat je moet doen. Maar mijn mag is letterlijk... Tennis. Wow, ik heb 10 minuten op Het lijkt niet voor die, lijkt maar zo. Ons gaan je pak Ik- en je toon vastmaken en je wil winnen. Ja, breng zo lang het touw. Dan ga je- Hey, de guy is komen te in... Oké, als hij er niet klaar is, komt er niet aan het Je hier gaat als zien maar ik kom net... Oké, kijk hier. Ons maken het zo. Als hij tot hier komt en hij gaat zijn klaar niet, dan trek je die broek uit. aan beleid van zo. En als hij beneden weer loopt door daar, Van je wil maar los zijn fan, dus het niet bij. dan beneden weer loopt door daar, dan beneden hem ook niet uittrekt. Je rechte fantasy. Je wil maar zeggen, ik moet fantasy level uitleven. Kom eens kijken of je die task kan vervullen. Julle, sê julle my, wat moet ek doen met die man as hy dit nie maak van die kant af tot die kant heen? As julle idees het om te sê, share dit met ons, dan gaan ons hom straf accordingly. Ek het 'n 5 liter melk gehad wat ek kan drink. Hy sal japie tot môreoggend. So sê julle my net. Choice to the beat. En daar begin die stappie. James, waar my glas? Ek kan my glas klaar drink. Ek wil hom wys. Ek drink nie vir sport. Waar is jou dan? Hier is jou glas. Als jij in die helft komt aan uw glas. Hy is my glas nie, hy is my glas. Ek gaan my glas klaar drink. Je hebt genoeg tijd. Alleen nu weet hij in die helft komt aan uw glas niet helft. Dus hij is die helft tot die en nog een helft. Ja, ek is klaar. Dis my glas, I'm finished. Meneer helft zoek je. Jy heer het man, jy heer het. Jy heer het. Ik ken het. Jy heer het. Man, dank je voor die post. Ja, nee, jy kan het doen. Jy kan het doen. As I move. As I move. Yeah. What's your mom? As I'm feeling nga, ang chingin niyo. Kill my father 50 years ago. And show you. Hoe sila, abe, Eddie Murphy no weer. Wat is hij? Johannes van de Sukanas? Van de Sukanas? Hallo bra, eindelijk stink jou balas na beespeel. Abe, Eddie Murphy's a movie, Golden Child. Johannes van de Sukanas? Oh ja, je draait op de straat, kijk mooi. Hannes van de Sukanas? Stink jou peel na beespeel. Stink jou balas na beespeel. Je draait op je man. Ja, ik kom naar punt, Ons kyk daarom as daarom evidence daar of something disappearing. Johannes, verkennis. Nee, dis 'n dog ding. Johannes, kijk, kennis. Man, doe challenge. Hij mag nog druk doen van de hele partij. Want blijf. We love music. This is a night Johannes van hier verkennen. so memorable. Hoe ging het met de glas? Enjoying this with our man Raymond Matiza, Ricardo Diamonds, Clayton in the house, Savanto in the house. Yeah. It's about making magic. Hij moet klaar voor. We're making magic. Oh, he's so close. Is he gonna finish? Let's look at the glass. Look. Kom op. That's a boy! That's my man right here. Yes, nah, you niggas can never compare. Never compare to what we have here. This is history in the making.
Hij wordt jullie dan Dat is history in de marking. lekker Johannes. Right. Niggas, you don't know I just Johannes want to about say, the Johannes. thank you to Mr. Chen. 15 years of Tai Chi, of Yuan. He helped me through this process. And so on. So, guys, stay away from alcohol. Good words there. Good words there from our big Stay away man. from alcohol. I'm here tonight to experiment on your behalf. Ah, You don't go to to save your life. to save your life. Yeah, yeah. You in your land. Ah, yeah, yeah, you look. Ik zeg, wat zijn DJ's die op wat ons hoort is. Spijbel erop. Ah, zeg. Kijk dan, ga je niet weer terugkomen? Zoals. Kom terug hier. Hij kak. Tai Chi's. Ah, ja. Ah, woo. Yes, you still have it, my friend. You still have it. I can also do that, man. I can also do that shit. Because I was also doing Tai Chi and Karate, but in my dreams. Yeah. It's your boy. Ja, nee. Hé, die man is er. Jo, die man is er. As jy hier bier so koud sien. Oh my word. Hier is een botje. Hier is een botje zo gezegd. Oh, kijk hier man. Hé, die man is nog recht, man. En we beginnen split zo. Weet je? Chase. Nee, jy is impressive hoor. Jy is impressive. Maar jy wys ons wat kan gedoen word. Nou maar wat? Dat zie ik hem weer achterstand te doen. Ja, je mag weer nog onken bereiken. Je bent nog onken gemaakt, nog weer. Ik heb weer achterstand. Bij achterstand. Nee, je hebt weer heel erg met hij doen. Ik heb het hij voor bakken. Ah, Angela, maar noem je jammer krijgen niet, man. Noem je jammer krijgen niet. Hey, weet wat druk Ik je op wil gaat. even danken voor dat je nog meer jammer krijgt. Hey, waar kun je gaan staan en trouw? Als die grootste kak wat je kan aanpakken. Hij is bezig om zijn leven weg te gooien voor een vrouw. Dat is coole kak. Ons zoek hij niet. Ons wil reeds vanavond gaan ons draaien om te overreden dat hij niet trouw niet. Hij gaat niet eens opdagen. Gewoon nog meer daarom jammer krijgt. Hij moet niet mij vragen of ik getrouwd is. Van arme ekkers. En ik weer voelen. Wie krijgt me daar? Ik weer voelen. Hij gaat kak. Ik kak. Elke dag. Hoor maar, die worden zo gewoon een hele hard niet, joh. Ik weet niet wat, als maar die mannen is bang om te zeggen, hulle suffer aan hulle trouwenskap. Hulle suffer. Respect, waar het respect Die mannen smaak bietjie weer PlayStation speel. Hulle smaak een bietjie Ron Herkel, hulle smaak een bietjie kak en bang. Je kan niet eens meer kak en bang hier. Je moet jou gaan dragen. Je bent die kak af hier. So ja, as man nou net hoe dit as reality ja. Hierdie is mijn As my main man. Okay, ons weet Theo, ek dink hy gaan een van die dae Slam se naam aanneem because hy lyk soos een wat 10 vrouens ken. Ja, sê. Dat was video. Ik was ook al uit. Ik was op een boel. Nee, niemand nie gevra. allemaal vooruit. Kijk die zoveel.
Die is een nice experience. Maar het nice wel was, ik was samen met vrienden. En dat geeft mij awesome tijd en zo aan. En ja, guys, shout out. Can you guys, just tell Raymond stop sucking dick. Ons het niet bij kakkie, ons gaan hem een kaktijd geven vanavond. Ons gaan hem een kaktijd geven, hij gaat kakhuis toe gaan. Hij gaat moord worden, hij gaat niet weer doen, hij bent niet gekomen hier. Dat is onze mission. Hij stop sucking dick. That shit's not gonna happen. Op je live. Jij kan weer. I must say, oh, I had a good time with these guys. There is no good time. Skanga. There's no good time. If he says he's having a good time, then we didn't do a good job. Let's do it. Karo, ons zo die jongen uit, man. Maak een shot, hè? Maak een shot, hè? Zeg hij, gooi hem door, hè? Gooi hem door, hè? Laat ons geen drank. Gooi haar, die andere glazen, gooi ze allemaal. Laat ons allemaal drank. Ja, hij is omgelaten. Hij lang gelaten, omgelaten. Hier is die mensen gelaten. Die mensen gelaten. Ja, gooi maar nice man. Hij moet nog een beetje drank. Iemand kom haal maar, zo'n drank dan nog steeds. Hier, hij is onze drank. Onze glazen. Ja, haal maar. Oké, nou drank klaar mee, bro? Iemand kom haal maar. Aibo. Kom, maak klaar. Die staat bij een ambtelijke request. Ik vraag dat iemand voor mij komt halen. Verklaar mij alsjeblieft. Vermist. Dat iemand alsjeblieft mij komt halen. Bel 10 Kijk hoe ze hele hier zijn. Kan iemand mij alsjeblieft komen halen? Kom rescue mij. Ik ga nou die adres geven. Als jij die adres kent, zeg in je poppetje van vanavond. Oké. Van je bent geen die adres geven vanaf het. Zeg jij die adres en dan kunnen jullie komen. Wat een probleem. Ik ken mijn adres. Ja, ik ken zijn adres, hij moet zeggen. Jullie onze somewhere niet bij. Zou we niet bij? Hoekstraat. Nou, ben je Gaan we die volle stroom. Okay, guys, this is a very important message coming from Northern Productions. After this evening of experimenting and finding fix, Finding out what drinks are the strongest. yeah, please do not drink. Yeah, don't drink and drive. Stay sober. And so on. If you drink at home. What is guys, can somebody just come and rescue me? Waar jullie hier gooien, joh? Wat is dit? Wat is dat? Yo! Wat denk ik dat is grap? Van je glas. Jouw glas. Jullie gaan zo die guys, ne? Als jullie een paar keer achter de kwarren zo fish and chips gaan, dan lijkt die olie zo. Hier is een probleem, man. Dat iemand alsjeblieft een boodschap stuurt en zegt, red voor Raymond. Nee, hij heeft nog nooit in zijn leven gedronken. Alright? Kan iemand met kom halen zo? Die nummer is 10-2. Ja, alsjeblieft, man. Angela zei, nee, jaren. LOL. Om moer, klim taxi, lang geloof toe. Nee, Angela, man. Als hom aan vanavond, man, hij moet sterk wees vanavond. Hij zei dat weet niet. Ik wil genadig wees, want niemand was genadig van mij op mij aan. Wat is hij? Uit bij je breed. Moet ik nog iets gaan halen? Oké, ja, nog gaan halen. Kijk eens. Jullie, ik weet nu komen op de cirkels.
Ik versta niet ook omdat cirkels om 5 uur niet. Net om weer uit te komen. Want ik heb eerst strek gelopen, nu loop ik om te draaien. Precies, nu loop je met cirkels. Zo, mijn familie. Vanavond celebrate ik het feit dat ik ga trouwen met een prachtige vrouw met de naam van... Wonderlijke. Met de naam van Rosel Baartman en zo. Ik was nog nooit dronken. Niet dronken in geest. En vanavond is een beetje dronken in vlees en zo aan. Maar ik is zo dankbaar. Once in a lifetime. Ik zeg het weer. Ik is dankbaar dat ik vrienden heb. Wat tijd uitvat om samen met mij te gaan celebreren. En samen met mij blij te gaan wezen. Oké, want ik is bij blij. Hulle het nou weer dingen mee aangezet. Ik weet niet eens wat dat die. Wat ik nou mijn drink. Ik weet niet wie gaan mij voor de drempel dragen vanavond. Maar een van hulle mag dit wezen. Ons gaan je oor die drempel dragen, maar ons gaan je weer trouwen. Oké, maar vergeet. Hij moet je, jouw lady moet jij zelf voor die drempel dragen. Als je ware vriend is om mij drink die sop voor mij. Kijk nou die emotional, hoe ze mensen. Draai hem weer. Nee man. Laat hij drank. Dat is recht. Lady, meneer Warren. Jij kent drank tot onze glazen leeg. Dat is nog geen leeg. Want je hebt nog in begonnen drank. Ze wacht nou. Je hebt nog in begonnen drank. Jet, moet je zo baie koeldrink drinken man? Nee, jullie drinken te veel koeldrink. Hello Abigail. Help me. Yeah. Jolande. Laat even. Ja, gaan we ijs gaan halen. We gaan ijs gaan halen. Hoe kan wij die ijs zo lang? Waar mee doen? Dat hij mee doen. Oké, right. Meneer zo lang afzetten, ga je zo lang op. Gimana tidak mau kelar makan lian ya? Maista nog one way. Kijk, als Rosel Baartman kijkt. Als Rosel Baartman kijkt, ik zie niet... Ada saya hantu dan. Yes. Tega. Awas. Shame. Ya kau kayu mah. Iedereen de man moet zeggen, je moet klagen draaien. Yang kan aku kau. José. Kau kayu. Zes al lekker. Als dit onderkant zo erop wat. Gaan samen. Nee, hij gaat niet lijn niet man. Hij wil roep. Oh ja, wacht. Oké. Nou dat Raymond klaargepraat wil ik net zeggen. Raymond. Is jij spoiled sporten? Is jij spoiled sporten? Want je niet dranken. En je staat eigenlijk helemaal. En dat is één keer in een lifetime met die boven weer. Dus allemaal zitten we net één keer. Kom samen met Raymond te wees vandaag. Om die dag te maken.
Hij is een spoilsportje, man. Hij is hier, hij doet zijn ding. Alhoewel, het is een beetje huiverig. Want je moet bang zijn voor die territory wat je ingaat. Je kent niet die territory. Want steeds is hij gewillig om te doen wat hij nodig heeft om te doen. Om je aan te succes te maken. So, ons moet nog dankzij aan jou. Tobin, dankzij aan jou. Dat jij extra maal gaat voor ons. Kom je aan, lekker te maken. Het is jammer als we die dingen doen aan jou. Het is baie jammer, maar ik denk die feit blijft staan. Maar moet zeker maken, je weet waar het is om in te gaan. Kijk, ik voel en ik bevoorrecht aan baie mensen wat in waarheid zijn dit. Baie mensen wat zulke geleenthede alleen moet celebrate. Maar ik is een van de mensen vandaan wat hoef alleen te wees. Want ik heb vrienden. En ik appreciate de effort wat die mannen ingezet om voor mij een special aan te maken. En sinds ik voor die prachtigste en mooiste vrouw in de wereld gaan trouwen anyway, heb ik baie reden om te celebrate. Oké, right, ik celebrate met mijn drank en zo aan. En ik ga niet weer op mijn drank celebrate. Eerst en je laatste makkelijk. Want ik wil net zeggen, dank je, die ons aan mij gedankt. En dan moet ik om kidnap bij de huis. En zo aan. Maar vanavond als ik hier en ik kan samen met Owen celebrate. So ik moet voor hulle zeggen, dank je. Ik kan zeggen wie ik is als gevolg van mezelf. Maar als gevolg van Owen wat om mij is. En het support structure. Als Owen is Fabian, wat mij lijkt, goed lijkt. En zo aan. So guys, dank je man voor de support voor hem. Want die man is brilliant. En het mij kwaai lijkt, allemaal zijn het, joh, Raymond is een gevaarlijk manier. Dat de guys om mij, de kado's, de savanto's, om mij lijkt gevaarlijk lijkt. So, once again, baie dankie. Owens was top aan. Alhoewel ik weer top aan ga met mijn drankje. Maar dat was een top aan met die fijn die heel aan mij gedinkt. En dat ik je alleen te voel en zo'n blijheid van mijn leven dat ik ga trouwen met die awesomeste vrouwmens op de planeet. Yeah! One time! Wel, nee, ik jullie het. Ja, nee, die beste, die woorden. Ja, duizenden. Hij is nou van vraagstellen schrijven. Zie je? Hij is vraagstellen schrijven. So, without further ado, the man of the moment can have his glass and enjoy the shit right here. Enjoy! Kijk in bij die fans. Wat een shot bij die fans. Ik kan niet eindelijk meer. But you can, even though you can. So guys, please be aware of peer pressure. These are my peers and they're pressuring me. Okay, so we're going to see this as a research exercise. What happens when you succumb to peer pressure? Ik heb nog niet meer een prik in mijn macht voor enige liquidatie. Alright? But in terms van mijn love for the community, om uit te vinden wat gaan aan. Zolang als je nog een liquid deed het. Ons insluk wat. Ik kan kerstplek voor meer insluk. Here we go. Cheers. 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 Waar? Maar je shot, laat ik cheers in something man. Ga je niet? Waarmee gaan? Laat even opmaken die man. Stroom. Oh, hier heb ik naar binnenkant dat opmaken. Klein. Jullie staan er wat. Wat? Dat is zat aan zo'n doen nou. Lonely. I don't wanna be lonely. I don't wanna be lonely. I don't wanna be lonely.
Niemand samen kan? Karo kan samen no? Kan samen no, man, kan verdoen. Wow. Kleine fokol. Kleine moet naksen. Je hebt een sluk wat. Wie has een sluk? Nee, sappie. Je sap. Je wil niet sappie nie. Je wil sluk hê. Sluk. Sorry julle, ons gaan 'n bietjie afskakel man. Laat ons een bietjie geniet hierso. But anyway, dankie dat julle ingeskakel het. Ons is bly julle kan ons join. Want ja, ons wil 'n bietjie freedom gee aan die manne wat drink hier man. So sien julle weer. Lekker is one time. It's your boy. Fade away. Check it out.